De Keienschieters in Gijsteren vierden afgelopen weekend hun 6x11 jubileum. En op zondag kon het hele dorp komen brunchen. Waarom een dorpsbrunch? Ja, je wil toch alle mensen in Gijsteren wat kunnen bieden. Dus wat Rob gisteren al zat, we hebben gistermiddag de jeugd gehad. Vanmiddag ook wat voor de oudere mensen. Dus we hebben vandaag hier mensen van 0 tot 95 zitten. Dus de helft van het dorp is opgekomen om te komen brunchen. We zijn straks eigenlijk begonnen met een heerlijke truiensoep. En truiensoep is echt een goed gebonden of een gevulde tomatensoep met echt een goede boei om te leggen om vandaag natuurlijk feest te vieren. Dat is heel belangrijk. En vervolgens hebben we lekkere brooiworst op een broodje. Dat hebben ze er nog gekregen en nu zit volgens mij iedereen lekker aan de gesmeerde broodjes. Dus lekker koffie en tier erbij, de kinderanja. Ja, dus ze gaan daar met een volle maag kunnen ze feest gaan vieren. Ja, dat is het leukste wat er is. Carnaval vieren, vastelovend vieren is het mooiste wat er is. Ja, na de brunch gaat dat volgens mij over in de jubileumreceptie waar alle verenigingen van de Vorstenraad komen. Maar ook buurdorpen als de Bliekers uit Mezees en van de oude gemeente komen er nog, als ik me niet vergis dan. Als het goed is wel. Als het goed is wel, ja. Dus Tinderen en Milderen en Zwolgen zijn nog komen kijken, dus dat wordt ook wel weer gezellig, denk ik. Dus het wordt nog druk in Gijsteren. Het wordt zeker nog druk. We hopen dat ze allemaal binnen kunnen. Maar anders hangen we goed met de bier en buiten. Dat is net zo gezellig. Jij bent prinses. Is dat bijzonder in zo'n jubileumjaar? Ja, het is echt geweldig. Het is echt leuk. Het is echt heel leuk. Is het extra speciaal doordat jullie 66 jaar bestaan? Ja, en je hebt zeg maar ook een extra weekend er nu bij. En dat is echt heel leuk. Dus je mag extra lang prinses zijn. Ja, en zo nog schrik weer. Dat is nog een dag extra. En hoeveel mensen zijn er op komende dagen? Ja, ik hoor net dat er meer dan 200 man zijn. Gisteravond was de zaal ook goed gevuld en lekker warm, dus het was prima gisteren. Gisteren was een hele mooie dag. Gistermorgen zijn we carnavalskranten gaan verkopen, een prachtige krant. Gistermiddag was voor de jeugd te doen, tot 16 jaar. Dat was heel leuk. En gisteravond hadden we een 6x11 bal en het was tot in de late uurtjes Polonaise lopen, ja. En 200 eters betekent natuurlijk ook 200 vuile borden, kopjes en bestek. En dan staat het hier straks vol met afwas. Ja, dat volgens mij niet hier. Maar we hebben toch maar bedacht om dat even bij het trefpunt hier aan de andere kant van de weg door wat andere mensen, ook door wel vrijwilligers, om de afwas te laten doen.